Sinterklaas en de verstekking. Waar hebben we hier? Een lied zwart pietje. Bist al voor het eerst mooi. Hoe weer die reis? En wat vies ervan? Maar wacht je eens even. Goed dat jou dat vreeg je, juffer van de televisie. Dit is net zomaar een liedse Piet. Dit is Sjors. En wij hebben hem voen, om samen eens te zeggen, als verstekkeling op een stoomboot. Hij was vlechtje uit zijn land met oorlog is. Toen is Sjors zijn ouders kwijtrekken. Dus wil ik Els oproepen, die het meer wit over zijn familie. Oh, Sjors. Om voort contact te zoeken met Sinterklaas. Wat zei je? Is dat u Sjors? Sjors? Kennen de Klaas Rick op het nijf noemer. Oh, waarom gaat dat stomme ding nou stikken? Er zitten hier wel een paar tritsjes los. Oh, Sinterklaas, wat een verhaal. Oh, mijn jongen. Hoeveel is die nou? En Sinterklaas, wat zal jou nou doen? Hoi, mem. Ja, juffer. Hoi, Heid. Ik hoop je dat bekenden van George dit jongen. Nou, ik weet wel zeker wie er wel keken heeft. Kijk, de burgervader van de stad. We kennen al land Sinterklaas. Beste burgemeester, bij het snijske kleed van de heilige Benedictine, wat ben ik blij jou weer te zien. Van hetzelfde, Sinterklaas. Welkom, tierge welkom achter Sinterklaas en vanzelfs ik, jouw vriend Pieterbaas en Simate. Jouw intocht in dus mooie stad Ljouwert, wie weer een hele ondervinding. Wat een wille haar we schoen. We binnen wies jou weer in Friesland begroetje te kennen en hoop je dat je een mooie tijd hier hebt. Zelfs zoek nog ze willen. Dank u wel, burgemeester. Dank u wel. Ja, wis, lieve bandjes. Sinterklaas is weer in het land. Zet de squontjes maar kleer. Struien zal ik bij golle hoon. En vanzelfs krijg je hem nog volle meer. En nou is het tijd voor Amerika, mijn trouwe hinder. Sinterklaas, over het peet. George had er nog eens even naar gekeken en we weten allemaal hoe handig dat die jongen is. En zijn vervoermiddel past niet meer in deze tijd. Dus... Vol allemaal... Wat betekent dit? Ja, mooi toch? De nieuwste Americo 9.3 SE. Van 0 tot 100 in nog geen 5 seconden. Met een hybride aandrijving, met klimaatcontrole, nog veel meer extraatjes. Ja, maar waar is Americo? Ja, het was maar een grapje, hoor, Sint. Het was maar een grapje. Hier is Americo. Zij is altijd in topvorm. De optocht gaat de stad terug met een gonkje van Ian Hierste krijgt. Jongens in het hotel dat Sinterklaas en de Pieten zo lang wenjen en sliepen, zit George mankelijk voor het ruut. Joegoe, sjoggerus, kikkeboe. Bist er nog? Wat is er maar daar? Bij de intocht winnen er wel een soort mensen, maar... Mijn familie heb ik net jongen. Kom op, jongen. Net op je del zitten. Maar uitdealen, zeg ik altijd. Is mij, dan geef het dak op. En die nacht... machtig, ja? Dit is pas freestyle running. Sjors, wel opzitten, jongen. We moeten het hier lonen terug. Has die squash hier al dien? Oh, sorry, Piet. Ik hier de halle er even net bij. Hoi, mem. Kom nou. Basie is mijn om. Jimmy, wat is er? Wat dorst je? Het is 3 uur in de nacht, jongen. Bas is voet. Dat zeg ik toch. Ze had Basie ontvierd. Zie het briefje maar. Met de loshield betelling. Wat is hondje? Nou, wat zullen we nou krijgen? Dat ken het. Wij hadden hoen voor 99.999 euro en 99 cent krijg je het best waarom. En denk erom, geen politie erbij hebben. Geen politie? Huh? Ah, dan wacht
zie ik net op, ik ga er zelfs op af. En als ik ze te pakken krijg, dan... Ja, maar... Dan... Jimmy! Ik zal ze wel krijgen, die smarge hoenendieven. Jimmy! Kom erom! Oh jee, daar vliegt Jimmy alleen nog achter de bovenongen. Mooi, maar zien hoe dit verder gaat.